Hij werd groter dan ik. Ik begin harder te fietsen en voel de wind op mijn huid en door mijn haar gaan. Het geluid van de auto's klinkt steeds verder weg. Wanneer ik door deze kleine steeg rijd, heb ik het gevoel dat de kleur van de hemel verandert. Ook de lucht proeft anders. Het is alsof ik in een andere wereld ben. Deze steeg ken ik heel goed. Het is de steeg waarin ik ben opgegroeid. Nu wonen hier vooral oude mensen. Wanneer ik hen zie, ga ik langzamer fietsen om het feit dat ik nog jong en sterk ben niet te benadrukken. De meeste huizen hier ademen nog de sfeer van mijn jeugd. Ze hebben een grote tuin omgrenst door een lage muur. De grote ramen van de huizen hebben witte gordijnen. In een staart bij elkaar gebonden met een lint van kant, als de lange haren van een meisje. Op dit moment van de dag ruik je de kruiden en het garen van rijst, de geur van mijn kindertijd. Wanneer ik in deze steeg fiets, heb ik het gevoel dat ik met elke trap een paar jaar terug in de tijd ga en de wereld alsmaar kleiner wordt. Ik zie hem. Het gevoel van herkenning is als bij het weerzien van mijn eerste lerares, mijn eerste liefde, of het zingen van het eerste liedje wat ik leerde. Staand tussen de lege muren kijkt hij trots naar mij. Ik stop vlak bij de muur en laat mijn fiets tegen de muur aanleunen. Ik verplaats de schouderband van mijn tas zodat op mijn buik komt te liggen en trek de veldfles uit mijn tas. Om er zeker van te zijn dat de fiets stevig staat en niet zal vallen, duw ik er een aantal keer tegen. In één hand heb ik mijn veldfles en met de andere houd ik het zadel van mijn fiets vast. Ik ga op mijn zadel staan en leg mijn kin op de muur, die nu een beetje lager is dan ik. Ik zie hem. Hij straalt. De bittere geur van de onrijpe walnoot kriebelt in mijn neus. Deze walnoot was de favoriete boom van alle kinderen uit de buurt. Mijn vrienden en ik dachten dat hij de beste, groenste, grootste en mooiste boom van de wereld was. We waren altijd nieuwsgierig hoe de noot van de beste boom zou smaken. De boom stond in de tuin van Daye. Daye was een vrouw met lang zwart haar en de naaister van de buurt. Haar twee kinderen waren mijn vrienden. Daye was verliefd op haar boom. Zij zorgde voor haar boom zoals ze dat voor ons deed. Op een gegeven moment begon zij ons elk jaar een paar handjes walnoten te geven, zolang we maar niet op de muur gingen staan of stenen naar de boom gooiden. We wachten elk jaar op de walnoten die zij voor ons pakte en voor de deur legde. Daye had voor ons een schommel aan de boom gehangen. Van Daye mochten we net zo lang schommelen totdat de boom begon te klagen en gillen. We hadden nooit begrepen wat zij bedoelde met het zuren of gillen van de boom en ook nooit iets gehoord. Maar soms, als we aan het spelen en schommelen waren, riep Daye dat de boom aan het klagen was en moe geworden was. Wanneer Daye dit zei, dan moesten we snel met spelen stoppen,
naar huis gaan. Als we dat niet direct deden, kwam zij naar de tuin, jaagde ons bij de boom weg. Soms, als ik aan het schommelen was, keek ik naar Daye. Tussen de half geopend gordijnen door kon ik haar achter de naaimachine zien zitten terwijl ze naar ons keek. Achter de grote ramen die uitkeken op de boom kon ik haar waakzaam naar haar boom zien kijken. Na het spelen liep ze altijd even naar de boom, aaide hem als ware het een paard en soms zong zij voor hem. Tutalara susap misham. Tutalara susap misham. Dar gelende toz olmasın. Yar gelende toz olmasın. Terwijl ik mijn evenwicht probeer te behouden, doe ik de veldfles open en steek deze vervolgens over de muur. Ik gooi wat water op de grond. De bodem omarmt de wortel van de boom en houdt deze vast als een waardevol bezit. Ik volg iedere drup met mijn ogen om mijzelf ervan te verzekeren dat ik mijn plicht goed doe. De laatste druppels spetteren tegen de bast van de boom. Kijk naar de tuin. Er zit een laag witte stof op de bakkensteen rond de ramen. Ik hoorde het rumor van mijn kindertijd, van mijn vrienden, van Daye, maar het geluid van de boom is nog niet te horen. Dat was het nooit. Zelfs op de dag dat Daye overleden was, zat ik urenlang tevergeefs met mijn oor tegen de bast van de boom om zijn gil of gehaal te kunnen horen. Ik kijk naar de grote ramen die dicht zitten, zonder gordijnen. Voordat ik begin te huilen, maak ik mijn hand van de muur los, zit weer op mijn fiets, trap hard door en wil er niet bij stilstaan. Hoe lang? Hoe lang dit huis, de tuin en de boom hier nog zullen blijven staan? Dank u.